Goeiedag, ik sta hier niet op een bouwplaats, maar ik sta hier bij onze studio die momenteel verbouwd wordt. En daarom even het weekendweerbericht vanuit deze positie. Het weekend, ja, dat wordt niet zo mooi. Het ziet er niet al te best uit. En dat heeft alles te maken met een storing die vanuit het zuidwesten komt opzetten. En morgen dus ook voor regen gaat zorgen. Die regen komt vanuit het zuiden het land binnen, trekt dan langzaam naar het noordoosten. Het noorden van het land heeft zaterdag nog de langste droge periode. De wind die draait ook naar een noordelijke richting en dat betekent dat het niet al te warm gaat worden. De temperatuur die ligt zo rond de 7 graden. Misschien op een enkele plek in het noorden dat het nog even 8 graden kan worden. Ik sluit dat niet helemaal uit. Ook in de avond en in de nacht blijft het regenen. Langdurige regen en de meeste neerslag die zal in het zuidoosten gaan vallen. Overigens, in de nacht misschien dat er zelfs wel wat natte sneeuw valt in het oosten en noordoosten van het land. En dan de zondag. Ja, zondag beginnen we nog steeds met veel bewolking en ook regen. Het zuidoosten van het land moet er zelfs rekening mee houden dat het heel de dag blijft regenen. In de loop van de dag gaat het wel vanuit het westen droog worden en komen er zelfs wat opklaringen. Vooral in de kustprovincies kunnen er 's middags wat zonnestralen te zien zijn. De temperatuur die blijft erg laag. Het wordt zo'n 5 tot 7 graden en dat komt omdat de wind uit de noordelijke richtingen waait. Na het weekeinde wordt het dan wel geleidelijk aan beter. De zon krijgt meer ruimte en het blijft overwegend droog. En ook zien we de temperaturen oplopen. In de tweede helft van de week gaan we toch echt wel weer richting de 13, misschien wel 14 of 15 graden. Overigens worden de nachten wel wat kouder. Het kan zo af en toe een graadje vriezen. Fijn weekend.